Mijn man en ik hebben een hele grote zwangerschapswens. Eigenlijk al toen we elkaar leren kennen, waren we al wat ouder. En dat heeft ongeveer bij ons 9 maanden geduurd voordat ik zwanger werd. Ik vond het eerste trimester ook heel spannend. Daar zit ook gewoon heel veel onzekerheid bij. Je hoort wel veel om je heen. Een miskraam of iets wat kan gebeuren. Dat is natuurlijk niet wat je wil. Dus je leeft van echo naar echo. En ik merkte naarmate het tweede trimester en ik al in het derde trimester zat, dat ik ook voelde dat ik een stuk zelfverzekerder was in de zwangerschap. Ik was zo klaar en de buik groeide, maar meteen ook de liefde voor het kindje, voor Sam. En ik zat op een gegeven moment bijna tegen mijn verlof aan. En in de ochtend kreeg ik wat buikpijn. En eigenlijk dacht ik meteen aan een verhaal wat ik van een vriendin had gehoord die zwanger was en op de eerste verlofdag ging bevallen. En ik dacht, nee, dat zou dit nu al de bevalling zijn? Wat ik voel in mijn buik? Ja, hoe moet een wee voelen? Terwijl je eigenlijk goed al daar heel vaak over gelezen hebt. En ik had ook zwangerschap yoga, dus daarover gepraat had. Dus ik herkende niet helemaal de buikpijn. Ik kon mijn buikpijn niet plaatsen. Dus ik heb verschillende zoektermen gebruikt die nacht. En 's morgens besloten om de verloskundige te bellen. Ja, op dat moment maakte ik me nog geen zorgen. Ik had buikpijn en ik wist niet waar het vandaan kwam. Dus de verloskundige zei dan, kom maar langs. En ik lag op tafel en eigenlijk meteen zei ze van, het hartje klopt goed. Je hoeft je geen zorgen te maken met de baby, is niks aan de hand. Maar die buikpijn, daar maak ik me wel een beetje zorgen over. Maar weet dat buikklachten echt, het kan corona zijn, je kan een blaasontsteking hebben. In deze fase van je zwangerschap uitzicht dat snel door buikpijn. We zijn naar het ziekenhuis gestuurd. We werden echt gerustgesteld in het ziekenhuis dat met het kleintje alles in orde is. De echo was goed. Hartje klopte, was lekker actief. Maar zelf voelde ik me heel beroerd. Ik had echt enorme buikpijn, harde buiken, braken. Ja, de gynaecoloog kwam op een gegeven moment aan mijn bed staan. Dat ze zei van ik tast een beetje in het duister. We hebben eigenlijk alle onderzoeken gedaan. Alle waarden zijn goed. Dus wij weten niet waar het vandaan komt. Ja, op dat moment vroeg ik eigenlijk om nog een keer de CTG-band om mijn buik te mogen. Terwijl dat eigenlijk die ochtend een super pijnlijke buikband is op het moment dat je dus zo'n buikpijn hebt. Maar ik maakte me toch wel zorgen. Ik voelde de baby ook niet zo goed meer. Uiteindelijk kreeg ik die CTG-band. Ze zei ook van ik ga de kamer hiernaast luisteren. Ik zit vlakbij. Ik ga jullie een tijdje monitoren. Ik heb daar een scherm staan. En als het niet goed is, dan kom ik weer binnen. En toen kwam zij binnen. En op dat moment zag ik aan haar dat ze zich wel wat zorgen maakte. En op dat moment kwam ook de verloskundige erbij. En eigenlijk zag ik paniek bij hun. En ik zag in haar gezicht dat het niet goed was met de baby. En dat was voor mij echt een keerpunt van de dag. De hele dag lag ik in het ziekenhuis en dacht ik dat er iets met mij aan de hand was. En er was eigenlijk nog helemaal geen gedachte voorbij gekomen dat ik die dag zou gaan bevallen. Of überhaupt dat het zo ernstig mis zou gaan. En ik zag dat ze contact zocht met de verloskundige. En dat ze uiteindelijk zei van, we gaan ingrijpen. Ja, het wordt een spoedsectio. En we gaan hem nu halen. Het gaat heel spannend worden. We gaan hem hoogstwaarschijnlijk moeten reanimeren. Ja, en op dat moment schieten allerlei gedachten door je heen. Gedachten van, ik word moeder. We worden papa en mama nu. Meteen ook wel het besef dat het foute boel is. Ik kan me nog heel goed het moment herinneren dat ik die OK binnenkwam. En dat ik iedereen om me heen zag rennen. Steriele kleding aandoen. Ik werd gevraagd om op de OK-tafel te gaan liggen of dat mij lukte. Nou, ik had enorme pijn, maar ik dacht alleen maar, ik moet zo snel mogelijk op die tafel komen. En ik zag het kleine reanimatiekarretje binnenkomen. Ik zag de kinderverpleegkundige het reanimatieprotocol doornemen, herhalen. We waren op dat moment aan het wachten op de narcotiseur. Het was weekend, dus die was niet in huis. Dat duurde een, uh,
ja, enkele minuten extra. Iedereen stond eigenlijk voor mijn gevoel ook klaar. Nou ja, goed, dan heb je een stukje van het verhaal wat ik niet heb meegemaakt. Wat mijn man, waar mijn man wel bij was. Gelukkig is daar heel veel beeldmateriaal van. Maar mijn verhaal begint weer op het moment dat ik bijkom uit mijn narcose. En ik hoorde dat de verloskundige tegen mij zei dat ze eigenlijk op dat moment geen antwoord mocht geven. Dat de arts zo zou komen. En tegelijkertijd zag ik ook mijn man bij mij zitten. Met ons kindje vast. Heel dicht tegen hem aan. En ik zag aan zijn gezicht dat het foute boel is. Dat hij het niet gered heeft. Ja, op dat moment. Hij kwam naar me toe gelopen met Sam. En ik zag zoveel trots in zijn gezicht. En ik zag dat hij het heel zwaar heeft gehad. Dat hij was helemaal betraand en emotioneel. En tegelijkertijd zag ik hem zo trots naar mij kijken. En naar Sam. En tegen mij zeggen van ja, dit is onze zoon. En ik kreeg Sam op mijn buik. En ik voelde mij, ja, eigenlijk intens gelukkig. Het waren twee uitersten. Intens gelukkig en intens verdrietig. Dus echt het uiterste van geluk. En verliefdheid en trots en alles. En tegelijkertijd de diepste verdriet wat je ooit in je leven ervaren hebt. Ja, eigenlijk wat daarna waar je in terecht komt, dat gaat als een soort van wolk. Waar je instapt. Eigenlijk is de hele zwangerschap een gigantische transformatie. En die transformatie is nog steeds. Ik ben moeder. En ik ben ook veranderd in hoe ik in het leven sta. Ik denk dat iedere moeder dat zal herkennen. Alleen heb je geen fysiek kindje. Dus voor sommige mensen om je heen ben je nog gewoon Nanny en Tommy. Zonder kindje. Zoals je ook was voor de zwangerschap. Terwijl, ja, wij wel echt anders zijn. Ja, je bent wel echt veranderd. En voor ons is er wel een kindje. Maar hij is niet zichtbaar. En je loopt niet. De eerste keer dat ik met de hond naar buiten ging, toen ik weer een beetje kon lopen, ja, dat was zo moeilijk om door de wijk te lopen zonder kinderwagen, terwijl je je ontzettend moeder voelt. Sam zit volledig in je hart. En daar hoort gewoon een wandeling bij, buiten met een kinderwagen. En de mensen gaan er niet van uit dat je dan, ja, als je weer terug kunt op je werk, dat je wel bevallen bent, maar dat het kindje is overleden. Ja, je zou zo graag hem nog een keer vast willen houden. En je blijft met zoveel vragen achter. Vragen hoe die zou zijn. Wat zijn karakter zou zijn, hoe zijn stem zou zijn. En we hebben hem mogen ontmoeten. Ik heb hem mogen zien, ik heb hem mogen vasthouden, maar dat was zo kort. Ja, je wilt je kind gewoon altijd voor eeuwig kunnen vasthouden. Maar zijn fysieke aanwezigheid. Dat hij echt bij ons is, dat ik hem kan vastpakken. Want hij blijft voor altijd in ons hart. En het voelt ook alsof ik hem altijd bij me heb. Dat hij zelfs vandaag hier is. Dus hij voelt heel dichtbij, maar hij is niet tastbaar. En dat mis ik.